Bezoeken waren goed. Zowel de bezoeken die we gisteren hebben gebracht, kijkend in het mangrovengedeelte, het kijken naar de baai en het effect wat het heeft op de natuur, maar daarmee ook positief bijdraagt aan de economie. Net natuurlijk gekeken bij de waterplant. Buitengewoon belangrijk. En ik was onder de indruk. Ik dacht dat het weken of dagen zou duren voor je van zeewater naar kraanwater zou gaan. 7 minuten. Heel bijzonder. Nou, dat is ook door een combinatie van Greenpeace en Bonaire. Ze is daarover naar de rechter gegaan. En de rechter heeft daar een uitspraak over gedaan. Nou, er zijn nu een aantal mogelijkheden. Gaan we in hoger beroep? Gaan we niet in hoger beroep? Daar gaat het kabinet nog een standpunt over naar buiten brengen. Kan ik nu niet op vooruitlopen. Die mangroves die zijn voor heel veel redenen belangrijk. Niet alleen puur voor de natuur. Het biedt natuurlijk de mogelijkheid voor dieren, planten om zich daar te ontwikkelen. Mangroven werken ook heel goed. Mocht er een keer een tsunami komen, dan werken mangroves ook heel goed om de klap op te vangen. En dat lijkt theorie, maar we hadden natuurlijk bij de aardbeving in Venezuela, hadden we letterlijk ook hier een tsunami-alarm. Gebeurde gelukkig niet, maar dan helpen die mangroven ook. Maar een derde is, goede natuur op Bonaire is een van de belangrijkste redenen, uiteraard naast de zon, voor toeristen om hier naartoe te komen. En Bonaire vaart wel bij het toerisme, verdient daar ook heel veel geld mee. Dus juist ook de natuur op orde houden is niet alleen investeren in natuur, maar juist ook investeren in je economie. En daarom is het langs twee kanten buitengewoon belangrijk dat wij ervoor zorgen dat niet alleen de mangroven, de baai, maar ook andere natuurprojecten op Bonaire, dat die goed ondersteund worden.